buurt is rotzooipodium beu. De filmkring bestaat 50 jaar. Het is vandaag 27 augustus. Dit is het Pelemaasjournaal. De 36-jarige man die vrijdag in Venray een meisje van 13 heeft bedreigd en haar meenam naar de achterkant van de school, blijkt een TBS'er. Dat bevestigt het ministerie van Veiligheid en Justitie. De man was op verlof en trok vrijdagavond op de Oostsingel in Venray het 13-jarig meisje van haar fiets en nam haar mee naar de achterkant van de school. Het meisje wist te ontsnappen en werd opgevangen door 2 joggers. Eén van hen volgde de dader, maar raakte hem kwijt. De politie denkt dat de man eerder op de vrijdag op het Hoefblad in Venray ook nog een 10-jarig meisje heeft bedreigd. Zij begon echter hard te gillen, waarop de man op de vlucht sloeg. De 36-jarige man werd later op de Pavanenstraat aangehouden. Nadat de man het 13-jarige kind had lastiggevallen, verspreidde de politie een burgernetbericht aan 6200 mensen. Daarin werd ook het signalement van de man beschreven. In oktober is het 2 jaar geleden dat het podium en Anytime afbrandden. Op een zondagochtend werden beide panden volledig verwoest. Nu bijna 2 jaar later zijn diverse buurtbewoners het zat. Al die tijd kijken zij aan tegen de verwoeste panden, waar sindsdien niets meer aan is veranderd. Er is een hek omheen gezet en dat is het. Het staat half op instorten, mogelijk is de asbest erachter, dat weet je allemaal niet. We hebben hier recent een brand gehad bij Bodrum. Dat gaat allemaal veel vlotter. De buurt wil nu dan ook graag actie zien. Wiek van der Berg heeft een e-mail naar de gemeente gestuurd. Daarin heeft hij aangegeven dat de buurt de rotzooi zelf gaat opruimen als er voor oktober niets meer gebeurt. Nou, dan gaan we in ieder geval rondom en alles wat krakkemikkig is afbreken en opruimen. Onze vraag aan de gemeente is dan ook, kunnen wij dat gratis ergens dumpen? Want u heeft contact gezocht met de gemeente? Ja, we zijn het behoorlijk beu. Maar hoe staat het er dan inmiddels voor? Het gebouw bestaat uit 2 verschillende panden. Het podium is van de gemeente en Anytime is van een particuliere eigenaar. Voor het podium is een openbare uitschrijving gedaan om te zien of dit kan worden verkocht. Dit heeft echter tot nu toe niet tot een succes geleid. De ondernemer van de Anytime heeft besloten het huidige pand te gaan slopen. Er is een plan ingediend en dit is goedgekeurd door de welstandscommissie. En nu wordt er een omgevingsvergunning aangevraagd. Als deze wordt verleend, kan de ondernemer gaan slopen. En op dat moment kan dan ook het podium worden gesloopt. Waarschijnlijk gaat dit niet voor 23 oktober gebeuren. Reden voor de omwonenden om dan zelf te starten met opruimen. Alhoewel wethouder Lucien Peters normaliter burgerinitiatieven toejuicht, denkt hij dat deze aangekondigde opruimactie onveilig en daarmee niet verantwoord is. In dit geval ligt dat wat complex. Op de eerste plaats is niet het hele pand van ons. Hè. Als je het als één gebouw ziet, een gedeelte is ook nog van een andere eigenaar. Dus zouden ze daar ook mee aan tafel moeten zitten. En je zit natuurlijk met allerlei veiligheidsmaatregelen. Het is nu afgezet. En op het moment dat daar gewoon burgers in aan het werk gaan, dan kon dat wel eens wat lastig liggen. En dus denk ik dat het heel lastig is om daar gehoor aan te geven aan het initiatief. Maar kunnen jullie daar dan niet iets aan doen? Nou, wij hebben in elk geval de regel hier, op het moment dat iets onveilig is in de staat zoals het er nu staat, dan kunnen wij de eigenaar sommeren om er iets aan te doen. Gaandeweg dit traject is dat 1 of 2 keer gecontroleerd of dat zo was en dat is niet het geval. Dus we hebben geen handvat waarbinnen we dat zouden kunnen doen. Het gaat de buurt echter naast veiligheid natuurlijk ook om het uiterlijk vertoon. Er ligt veel rotzooi bij de panden. Het aanbiedingsbord van de Anytime staat zelfs nog buiten. Peter snapt de frustratie van de bewoners, maar hoopt dat de mensen nog even kunnen wachten. Ik zou zeggen, heb nog even geduld. En ik vind het goed om als we nu redelijkerwijs over een maand of 2 nog geen vervolg hebben gezien, dan moeten we misschien eens een keer samen met de buurt en met de anderen om tafel gaan zitten. Wat kan er wel gebeuren? De omwonenden krijgen binnenkort een brief van de gemeente thuis met de stand van zaken. Op Raceway Venray vindt op donderdag 5 september om 2 uur 's middags de internationale kick-off plaats voor Acceleration 2014. Tussen april en september volgend jaar vindt een nieuwe serie auto- en motorsport-evenementen plaats door heel Europa. Op 10 circuits in 10 landen worden deze meerdaagse evenementen gehouden.
Acceleration 2014 bevat auto- en motorraces op hoog Europees niveau. Filmkring Venray bestaat 50 jaar. In september 1963 werd de vereniging opgericht door 4 enthousiastelingen uit het onderwijs en amateurfilmers. De films werden toentertijd streng geselecteerd. Inmiddels, 50 jaar later, is de opzet van de Filmkring sterk veranderd. De Filmkring heeft nu alleen nog een serie voor volwassenen. De jeugdseries zijn gestopt een aantal jaren geleden omdat er toch minder belangstelling voor was. De jeugd die vermaakt zich blijkbaar meer achter de computer en kan natuurlijk ook films downloaden. Nu hebben we alleen nog maar een volwassenenserie. En dat betekent dat de mensen 8 keer per jaar naar een goede film kunnen kijken. Een film die eigenlijk niet hier in het normale circuit draait. Die films worden geselecteerd door het bestuur. Op een gegeven moment ken je natuurlijk het publiek wat we hebben. Dus daar proberen we zoveel mogelijk rekening mee te houden bij de keuze van de films. Op dit moment zijn er zo'n 1000 abonnees. Het jubileum wordt voor aanvang van het filmseizoen op een bijzondere manier gevierd. We hebben een 3-tal films geselecteerd die we buiten hier op het Schouwburgplein willen vertonen. En dat gaat dan gebeuren als eerst op 5 september. Dan draaien we de film As It Is in Heaven. Op 13 september, op vrijdagavond, draait hier de film La Vita è Bella. En op 20 september, de laatste film, dat is dan Goodbye Lenin. Het zijn alle 3 films die we al gedraaid hebben in het normale circuit. En die heel succesvol waren. Klassiekers zou je kunnen zeggen. De films op het Schouwburgplein starten om 9:30 's avonds en zijn gratis toegankelijk. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een herhaling van het Sportgala. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Er zijn opklaringen en wolkenvelden. Morgen overdag blijft het vrijwel overal droog. Het wordt 's middags aangenaam warm met 23 graden. De wind is zwak tot matig. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.